Dit is Ona, ook wel Oni genoemd. Ze is 14, woont in Sint-Amans en zingt altijd en overal. Ze houdt niet van champignons. Ze is fan van Beyoncé. Oh my god is haar favoriete slangwoord. Vertel eens, waarom ben ik hier, denk je? Omdat ik mee heb gedaan aan The Voice. Ze gaat meedoen aan The Voice Kids, hè? Wanneer heb jij beslist om je in te schrijven voor The Voice Kids? Oei. Iedereen zei een beetje van ja, dat je moet meedoen, dus ik dacht van oké. Maar het ding is wel, als jij binnenkort de winnares van The Voice Kids bent, dan ga jij superveel fans krijgen. Denk jij dat je dat aan gaat kunnen? Ja, zeker. Dat zal wel moeten. We zullen eens oefenen. Oh, het is hier zo mooi weer in de klas. Hey, maar jij bent Ona, de winnares van The Voice Kids. Wil jij met mij op de selfie? Tuurlijk. Oh yeah. 3, 2, 1...